En dan hebben we nu in de studio Piet Zijlstra. En Piet, met die hebben we het over de lichtvervuiling. Want de ondernemers van Lauwersoog, die willen together met de Rijksuniversiteit Grains en haven Lauwersoog de lichtuitstoot in 2022 met de helft terugbracht. Dat klopt, hè? Ja. Kun je eens daar wat meer over vertellen? Van hoe is dit ontstaan en waarom? Nou ja, we zien gewoon eigenlijk Europees en wereldwijd dat de verlichting ongeveer 6 tot 10% toeneemt op jaarbasis. En wij willen natuurlijk met elkaar altijd graag de sterren blijven zien. Mm-hmm. En tegenwoordig, als je zeg maar in Utrecht naar boven kijkt naar de hemel, dan zie je ongeveer 50 sterren. Maar zie je in ons Noord-Eerst Friesland naar boven, dan heb je ongeveer 5000 sterren. Maar als wij niet nou wat doen, dan hebben we straks geen sterren meer. Dan kunnen onze bandsband geen sterren meer zien. Dus vandaar dat we, door de lichtvervuiling. Ja. Een ander ding is natuurlijk dat ons Waddengebied is een unique selling point voor de omgeving, voor toerisme en et cetera, om daar ook wat mee te doen. Ja, want het is echt een erkend dark sky park, hè? Ja, klopt. Dat ze dat dan nemen. En wat gaat er dan gebeuren? Wat ga je hem doen om die luchtvervuiling te gaan? Ja, nou we zijn dus onder andere, we doen onderzoek in de zin van we zien van hoe is nou die lichtvervuiling daar. En op basis daarvan hebben we gezegd van we moeten daar een plan voor maken. Daar zijn we dus met elkaar aan de gang met de partijen die krijgt ook al Zuid. Uh-huh. En wij gaan bijvoorbeeld verlichting dimmen. Ja. En met al die dimprotocollen, we gaan verlichting terugbrengen. Maar we gaan ook van een warm wit licht naar amberkleurlicht. Okay. Amberkleurlicht is zeg maar ook veel beter voor biodiversiteit. Dus er zit ook een vleermuisroute over Lauwersoog, om maar wat te noemen. Ja. Dus in die combinatie gaan we dat doen. En wit licht of groen licht is ook weer slecht voor mens en dier. Ook voor de mens. Dus ook daar doen we wat terug om daar wat mee te doen. En waarom is dat witte licht zo slecht dan? Er zit heel veel blauw in. En blauw licht is voor mens en dier gewoon het slechte wat je maar bedenken. Dus ook als je kijkt naar slaapritme en dat soort dingen. Ja. Oké. En hoeveel ga je hem te besteden om dat te doen, dit hele project? Nou, we zijn zelf iedere keer al wat heen en weer gaan. We hebben ondernemers die meedoen op Lauwersoog. Dus het is de recreatieondernemers, het zijn de restaurants. Wat hebben we nog meer? Het Waddenfonds natuurlijk, niet te vergeten. Ja. We hebben nog maar pas subsidie gekregen van het Waddenfonds van rond de 1 miljoen euro. Ja. Daar ben we hartstikke blij met. En op die manier kunnen we nou ook echt aan de slag. Dus de komende 3 jaar gaan we ook echt dit verhaal doen. Dus de komende 2 jaar kun je me hier helemaal op jochtje. Ja. En ik lees ook dat er nog een leskist is voor squallen. Wat zit er in die leskist en wat kon ze daarmee doen? Ja, nou, ze gaan inderdaad dus aan de slag met verlichting. Van hoe slecht is dat dan? En meten, samen met de Rijksuniversiteit is dat onder andere ook. Maar we doen bijvoorbeeld ook monitoring van biodiversiteit. Dus we hebben apparaatjes die vleermuizen detecteren. Dus ik kan zien van welke vleermuizen hebben we nou op Lauwersoog. Okay. En we hebben plakstrips waarbij we insecten die vliegen tegen die plakstrip aan. En daarmee kunnen we eigenlijk determineren van hoeveel insecten ben er nou. En als wij die verlichting nou teruggebracht hebben, hoe verbeterd wordt het dan? Ja, want stel je hem toch dit net. Wat gebeurt er dan bij bijvoorbeeld de vleermuizen en de insecten? En... Nou, die krijgen steeds meer last van die verlichting. En daardoor gaan ze eigenlijk ons gebied mijden. Ja. Maar dat heeft ook te maken nou weer met die biodiversiteit. Want we hebben natuurlijk bijen en vlinders nodig om ook bomen, planten, struiken enzovoort te laten groeien. Ja. Nou, en als dat allemaal steeds minder wordt, hebben we ook steeds minder bomen groeien, planten, dat soort dingen. Ja, precies. En je plan is om ongeveer 250 energiezuinige lantaarnpalen te schaffen. Hè? Ja. Met sensoren daarop en zoutbestendige armaturen. Want dat maakt natuurlijk. Hè, ja, nou, we hebben zien zeg maar, dat provincie en ook gemeente alles een keer een jaar of 7 geleden een aantal armaturen vervangen hebben. Maar omdat het een zoute omgeving is, en het hele fine zout tast ook weer die verlichting aan. Dus wij moeten ook armaturen hebben zeg maar, die echt zoutbestendig zijn. Ja, precies. Nou, luister, ik kijk nog wat over de veiligheid en de lichtreductie. Hoe zit dat in verhouding tot elkaar? Ja, nou, je kunt zeggen van doe het licht maar uit. Maar dat betekent dat je te maken hebt met veiligheid. Ja. Dan denk even aan de schepen op Lauwersoog bijvoorbeeld. Hè. Die moeten goed kunnen zien wanneer ze moeten repareren. Maar stel, ze moeten netten vervangen. Dat doen ze dan vaak op de kade. Dan moeten ze wel kunnen zien. Ja.
wat ze doen. En dat is Precies. een stuk veiligheid. Dus die veiligheid die mag niet in het geding wijzen. Nee, die mag er niet van te kosten gaan. Nee. Nee. En daarom werken we met sensoren. Dus wanneer er verlichting nodig is, pakt die sensor dan het op en dan heb je dan weer die verlichting. Dus als het niet nodig is, schakelen we zoveel mogelijk verlichting terug of uit. Oké, ja. Heel interessant. Nou, tegen dank dat het hier in de studio kwam. Ik graag hier. Ik weet dat het nog geslaagd bij het noemer. Want die kamer krijgt nog achter op een familie binnen. Dus dat is eigenlijk Hartstikke heel leuk. mooi, ja. Tegen dank voor je komst nog een keer. En goede reis naar Hoesta. Dank je, graag hier.